Ik ben Esther van der Gulik en dit is Stichting Animo. En wij geven hier bewegingslessen en gymsportlessen. En gymsport is meestal bekend onder de term turnen. Nou is turnen eigenlijk heel specifiek en gymsport is veel breder. Daar valt ook freerunning onder, daar valt ook springen onder, daar valt ook aquagym onder. Dat doen we hier ook allemaal. En ik geef hier leiding. Op Curaçao is, als je van gymsport houdt, van acrobatiek houdt, heb je niet zo, is dit eigenlijk de enige mogelijkheid om dat in een accommodatie als dit te volgen. Er zijn wel meer mogelijkheden, maar ja, een accommodatie als dit is natuurlijk heel uniek. En met de gediplomeerde leiding die wij hebben, is het ook wel een mogelijkheid om echt iets te leren. Dus als je van gymsport houdt, dan denk ik dat Animo belangrijk kan zijn om echt weer iets te leren. Daarnaast is al vaker bewezen dat bewegingsonderwijs in het algemeen, kwalitatief goed bewegingsonderwijs, belangrijk is voor de ontwikkeling van een kind. Niet alleen in de motorische ontwikkeling, maar in de totale ontwikkeling. En daarom zijn wij met jonge kinderen heel veel bezig met de totale ontwikkeling. En denk ik dat dat dus van belang is voor de ontwikkeling van een kind. Om de lessen kwalitatief zo goed mogelijk te laten verlopen, werken wij met goed opgeleide mensen. Dat zijn, voor elke les staat in ieder geval één iemand met een hbo-opleiding of gelijkwaardig. Meestal zelfs 2 en daarnaast staan er dan ook nog weer andere leidingen in de zaal. Waarop wij een maximale aantal van 6 kinderen op 1 instructeur hanteren. Als ze niet opgeleid zijn, leiden wij ze zelf op, dus we hebben onze eigen opleiding. Wij vinden mensen met kennis vinden wij belangrijk, omdat dat ook heel erg terugkomt in de kwaliteit van je les. Daarnaast mogen de groepen niet oneindig groeien. Er is een maximaal aantal groepen, zodat deze zaal gewoon niet te vol wordt. En we proberen steeds de nieuwe methodieken, nieuwe kennis, alle nieuwe inzichten, die proberen we steeds weer te verwerken in onze lessen. Waardoor je steeds met de modernste inzichten werkt. En daarnaast maken we ook gebruik van heel veel moderne materialen, zoals bijvoorbeeld deze luchtgevulde baan waar de kinderen op aan het springen zijn. Dat is een ontwikkeling die de laatste tijd heel erg in opkomst is, omdat je daardoor met minder belasting op je gewrichten kan trainen. En daar willen we eigenlijk ook altijd bij aansluiten. Wij geven de hele week door les. Dus er zijn niet vaste lestijden, dus het is dinsdag van zoveel, want we geven 5 dagen in de week les, maandag tot en met zaterdag. Eigenlijk de hele middag tot 's avonds, zelfs 's ochtends. Dus het hangt heel erg af van wat iemand zoekt wanneer die lessen zijn. En als jullie contact met ons opnemen, dan kunnen wij laten weten wanneer de lessen zijn voor een specifieke doelgroep. De kosten hangen af van de les die gevolgd wordt, want lessen voor jonge kinderen zijn korter dan lessen voor oudere kinderen. Dus dat tarief verschilt. Maar om een indicatie te geven, een les van een uur kost per jaar 600 gulden. Dus dat is het jaartarief. Je hoeft verder niks aan te schaffen om deze lessen te volgen. Als je gewoon makkelijk zittende kleren aan hebt, dus gymkleren, blote voeten, fles water mee, sieraden als haren vast, dan ben je er. Dus een duur turnpakje, dat mag wel, want er zijn genoeg kinderen die dat natuurlijk wel heel erg leuk vinden, maar het is niet belangrijk. Als ouders geïnteresseerd zijn, dan kunnen ze het beste contact opnemen of via de telefoon of via de e-mail. De e-mail is info@animocuraçao.com. De telefoonnummer is 514-6241. En dan zullen we eigenlijk altijd eerst kijken om welke leeftijd gaat het, hebben we nog plek, wanneer kan er dan een proefles gedaan worden. Dus daarna leggen we eigenlijk het contact en wordt er specifiek gekozen voor een les, een tijd, een dag. Ik denk dat de belangrijkste boodschap is die je hier ook ziet. Dat gym leuk is, dat turnen leuk is, dat bewegen leuk is. Dat is denk ik de belangrijkste boodschap die we aan iedereen zouden willen overdragen. Ga bewegen en ga dat op een goede manier doen en beleef daar plezier aan. Ik denk dat het belangrijkste wel gezegd is en dat de beelden, denk ik, van de kinderen misschien nog veel meer spreken.
dan woorden, zeg maar. Het plezier van de kinderen, wat je zelf al zei, hè, toen we daar stonden. Weet je, de lol die de kinderen hebben, dat is waar het om gaat. En als je dan die laatste vraagt, dat je zegt, hè, wat is nou, waar doe je het voor? Dan is het daarvoor. Voor de lol die kinderen hebben en dan ook nog te weten dat het ook nog eens goed voor ze is. Dus dat ze plezier beleven aan iets wat gewoon echt goed voor ze is. En als je een kind iets kan leren, en we hebben ook groepen voor kinderen met een stoornis in het autistisch spectrum, voor kinderen die bij de kinderfysiotherapeut vandaan komen. Juist dat soort groepen, als je daarin kinderen iets kunt leren, dan draag je zoiets wezenlijks bij aan hun ontwikkeling. Dat is denk ik het allermooiste.